Goeie hè. Ja, ik zit dus gewoon even vanuit het kantoor even te gluren naar de straten. En wat zoek ik tot mijn grote verbazing. Een hele mooie stukje witgoed. Een mooi stukje witgoed, ja. Dat we het samen nemen. Zo, dat zit hier. Goeie. Zo hier is dit een hele mooie witte. Ja, wat is het? Koelkast of vriezer misschien? Hier misschien wel. Oh. Er zit van alles in. Ja. Wow, pudder. Wat is dit echt? Als je stil maar er zit spul in hier. Wat is dit? Wat is dit nou weer? Prijzen? Goeie hè? Ja, heel volle spul. Dat meen je. Ik heb nog honger in. Nou, ik ga wel eens bij de deelkoelkasten langs. Oh, zo. Nou ja, ik weet het niet. Maar jij weet niet of het goed is, hè? Nee, ik ga niet naar de vriezer, dus het zullen bevriezen. Het zit nog steeds bevriezen zo'n beetje. Hoe kun je hem druk krijgen? Nou ja, ik ga niet idee. Waar zet dit nog zo deel in dan? Ja, het is verzonnen. Ja, zulke dingen niet vriezen wil natuurlijk wel hier. Het is altijd goed, toch? Ja, dat wordt altijd wel goed, ja. Zit er een datum op? Nee, nou ja, dat is net heel volgens mij het niet. Onderkant, hè? Of deze zijkant? Nee, ik denk daar zit hij. Dus tot mei 2025. Ja, Nee, dat is altijd goed. Ja, dat wel, nee dan. Ik neem één wat meer hoor. Want ik moet met weinig rondkomen. In een week. Ja, dit nou. Onderin zit ik nog wel, hè? In die middelste vak zit niks hier, dus jongen. Nee? Nee, Dit? Kaasvervlees. Ja, die van die dingen die doe ik altijd in een smoothie wel. Ja. Zo, die regelt van het fruit. Een ijskool, nee, een ijskool halen. Is dit ijs? Nee, dit is hier. Ijs. Oh ja. Heerijs. Ja, die smelt er straks onderweg. Ja, want ik ben nog niet thuis. Ik zoek heel ding maar nemen, maar ja, we nemen maar mee, hè? Wat zei u? Ik zei niet met heel ding maar ik weet niet waar zit dat hier nog zo deel. Ja, dit is heel raar. Zie die andere? Zit eronder zit ik nog vak. Ja, dat weet ik niet. Is het zelf gemaakt? Altijd. Misschien kan het heel lekker eten hier. Ja. Wiltjes zat niks in, hè? Nee, Wilson, nee, is. Deze even. Geen Nee, daaronder zit een hendel. Ja. Ja, oh, lekkere carbonara linguini. Kijk, dit is ook een maal. Visfilet, een lekker visfiletje Ik weet niet erbij. wat dit is, maar... Dim sum. Dat scheel ik gewoon weg. Chicken. Chicken dippers. Maar... Het is een heel pak vol. Ja, die kun je even vuurpan gooien. Maar dat is net zo'n, hè? Dit is niet zo'n eten. Dit is ook toch van januari, dat ik wat zo'n eten. Ja. De frituur wordt ook vol. Wat is dit? Visfilet. De visfilet. Dat is duur spul. Filet de poisson, ja, dan sta je 12 zelfs. Wat is dit? Carbonara. Ja, dat is carbonara, maar linguine, hè? Nou, Verse maaltijd. dat schelen. Ik neem het mooi mee. Ja, natuurlijk. En ik weet je verder maar stingen, want ik hè? Ook ziet er komt gestiegen naar beelden. Een goede oogst, hè, Joert. Oh! Ja, want ik wil met 40 euro rondkomen in een week. Dus Hoeveel? 40 euro. Oh ja, maar kun je wel wat extra bij halen. Dan kan ik nog wat... Dan kun je deze week voor 20 euro worden rondkomen. Jawel, jawel. Nou, succes nog maar, succes. Ja, bedankt. En dan moet het natuurlijk ook gelijk straks sturen ook weer in het vrieszak. Ik zoek in de vriezer gooien, ja, dan kijk je het bewaar je, hè? Kijk, even snel daar maar. Ja, dan zoek ik, dan zit er nog... Ik ga een hoop lege blikjes op. Oh, zo, ja. In de stad. Lege blikjes, ja. Lege blikjes, nou, ik hou minstens voor elke dag 10 euro op. Ja, hè? Holle macht. 10 euro om lege blikjes. Elke dag. Holle macht. Die tasje vol. Ja, het zit er wel. Dit heb ik nog nooit eerder meegemaakt. Je had het er nooit eerder mee maken, hè? Je bent al daar aan bestrijden, hè? Ja, Wat mij het dan wel mee bestrijden? Wat je nog meer dan? wat ik nog meer zie op Ja. straat. Maar dit is net. Nee, dit niet. Ik ben wel laatst, maar dat is al een mooi verhaal. Toen was ik ook met blikjes bezig. Ja. En ik ben aan het eind van Nieuwestad. Op de auto, 2 krapen van rond de 30 jaar. Ja. Meneer, zoekt die blikjes? Ik zei ja. Nou hier, we hebben hier ook nog wat voor u. Een stuk of 10 blikjes geef. Ja. Oh, wacht nog even. Die jongen stapt naar binnen. Ja. Praat even met die andere man. Kijk, en
plastic zakje vol met munt, 10 eurocent, 20 eurocent, 50 eurocent. Euro's zaten er ook nog in. En ik heb het toen inleverd, dus voor 30 euro. Ja? Dat maak je niet gauw met. Nee. Ik denk, nou, dit is mooi metgenomen. Snap ik, ja. Nou. Dus ja, dat is ook wel een mooi verhaal. Ja, je maakt er van alles met in de stad. Ja, dus, maar vriezers dat net? nee, dit heb ik nog niet eerder met. Nou ja, die koelkast is waarschijnlijk ook helemaal goed. Ja, ik denk het hier. Doen we eruit halen, gaan we er nog goed, denk ik. Ja, of het is één die misschien uit de woning zet is. Je weet het niet. Maar ja, waar zetten die nou wel dan? Ja. Heel apart. Ik zal gauw naar hoe staan. Ja, is. Nou, moet je Tja, hè? Hoi. Ja. Zo, ja, nou ja. Had je dus nog een vriezer nodig, hè? Je staat niet in bij het busstation. Nou ja, busstation, maar bij het Beursplein. Haltebeursplein. Die is inmiddels wat leger, maar er zit nog genoeg in voor een weekend eten, denk ik. Wat vis, wat frituurderijen. Nou, toen weg. Hey.